Welcome, dames en heren. Het is de maand van oktober. Oktober to remember. Oké, oktober 2025. Oké, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dames en heren, break daaronder thumbs up. En doe de notification button on. Abonneer. Want als ik een video uitgooien, dan krijg jullie het. Oké? Nou, dames en heren, er is niet echt positief nieuws, maar toch, het heeft mee te maken met de world. Oké? Daar is dat affect the world. Oké? Eerst ga ik over de zodiac en dan ga ik in depth in wat gebeurt. Zodiac, Ram, Stier, Leo's en maagmensen. We hebben 45, nummer 9. Volgende keer gaat beter uitzitten. Oké? Dus dit is voor de Ram, Stier, Leo en maag. Volgende keer gaat beter uitzitten. Oké? Als we kijken de Leo's, de maag, de boodschappen, de ovioses en de Steenbok 9 maanden van nu. Dus nieuw start voor jullie 9 maanden van nu. Dus de 9 maanden van nu, van oktober. Dus zeg maar dat sommige van jullie krijgen informatie over je werk. Dus 9 maanden van nu krijg je een nieuwe baan en dan alles komt goed, oké? Want jullie zijn op de tijd nou waar je krijgt beoordeling, gesprekken, hoe het gaat, oké? Als 9 maanden tijd komt het veel beter. Dus als je hoort dat je contract is niet extended, dat soort dingen, 9 maanden tijd komt het best wel goed. En dat affect Leo, maar boodschappen, ovioses en Steenbok, oké? Als we bekijken de stier, de tweeling, de maag, want maag, mensen, pas op, een eind en nog een keer. 99, deze maand of de frequency en energy van een eind komt, 99. Tussen de eerste week en de tweede week een eind komt. Tweede week gaat, want de 2 eerste week is de week van de weegschaal. De 2 laatste week is de week van de Scorpion. Let it be. There's it's mysterious. So, sommige van jullie gaan jezelf ontdekken spiritually. En dat is zeer, zeer toegekend, onkennend. En dat gaat je echt, weet je. Maar laat het naar je toe komen, oké? Dan hebben wij maag, weegschaal, Steenbok en waterman. Nummer 8. 3 en 5 is 8. En het zegt de volgende maand ziet beter uit. Dus Steenbok, waterman, weegschaal en maag. De maand van november ziet beter uit voor jullie. Oké, dat komt op voor jullie. Dan we gaan even kijken. Kreef en tweeling, een eind. Kreef en tweeling, een eind. Kreef, tweeling, Scorpion en weegschaal. As kreef, tweeling, Scorpion en weegschaal at some sort of rechtszaak, het komt tot een eind in oktober. Oké? Bij de eind van de dag. Dus het komt tot een eind in de maand van oktober. Bij de eind van de dag. Oké? Dus nog een keer. Tweeling, as tweeling, Scorpion, kreef. And weegschaal have some sort of a rechtszaak. Het komt de eind van de dag, oké? Nou, dit is zeer moeilijker. Omdat Scorpion, waterman en weegschaal, there is some sort of a issue. Waterman mensen have some sort of a issue in the month van oktober. Dus ga even check out. Als je bent een waterman person, ga even check out wat komt op in de maand van oktober. Want oktober wordt een beetje moeilijk voor jou. November zal beter komen. Scorpionnetje, een huge beoordeling. Scorpionnetje, vismensen. Je staat stevig in je schoenen. Dus dit is goed voor vismensen. Is in de 12 house. Oké. Nou, we gaan even in de lezen. Want dames en heren, het is niet prettig de maand van oktober. Oké.
In de tweede week misschien oorlog uitbrak. Oké? We gaan even iedere huis bekijken. Moeilijkheid in jezelf. Dit is de eerste huis. Jullie hebben innerlijke conflict. Niet iedereen, sommige mensen. Ik denk dat sommige mensen worden wakker en sommige mensen is op zoek naar de waarheid, kern van de waarheid. Tweede huis, financial, bank, financiële situatie kunnen invallen. Ja. Wees voorzichtig, want daar is een bericht dat zegt dat iedere familie in Nederland moet €100 of zo cashgeld als daar oorlog uitbrak. Oké? Dus als je bent en je hebt een familie, want ze zegt 200 iets, ik denk ja, 200 iets voor 5 mensen, dat kan niet, oké? Dus ik zal jullie adviseren, this is it's with the banking system, okay? Dus this is worldwide. Dames en heren, zorg dat iedere persoon dat woont in je huis heeft cashgeld van €100. Cashgeld van €100. Luister. In de tijd van de vorige oorlog in Europa, dat is gebeurd. Als de mensen het cashgeld, dat zal niet gebeuren, weet je. In de sens, mensen gaan niet voor de honger. Dames en heren, het is onze recht en onze normaal en gewoonte als Nederlandse om iedere dag boodschappen te gaan doen. Maar ik ga het jullie adviseren, meer blik, als je ziet blik eten of eten in de pot, groenten in de pot en dat soort dingen, meer blik eten en eten in de pot even gaan bewaren, oké? Dingen dat kan bewaren voor een lange tijd, oké? Especially als je bent een familie met kinderen in de huis. Je moet blikje, als je ziet ze in de aanbieding, koop het, oké? Want dat kan bewaren heel lang. Oké, want normalito, Nederlandse, we gaan iedere dag boodschappen doen. Maar als oorlog uitbrak en er is niet genoeg eten in de supermarkt, dan komen jullie tot niks en infecten en dat soort dingen. En dan gaan we honger staken en dat soort dingen. En als je geen geld hebt, dan er is geen eten wat je kan kopen. Dus dan komt diefstal en dat soort dingen. Dus ik zal jullie adviseren, kijk de krant iedere week. Alle pot groenten en dat soort dingen. Dat kan lang bewaren. Alle blikje groenten en dat soort dingen. Dat kan goed bewaren. Dat moet je even bewaren. En in iedere huis, hangt vanaf, je hebt een familie. Je woont samen met je vriend en de kinderen. Iedereen moet cashgeld van €100 voor zichzelf. Oké? Dus als je zit met 5 mensen in een huis. Iedereen moet cashgeld van €100. Omdat zo kan je over de honger. En zo kan je best wel geld hebben als oorlog uitbrak. Oké? Ik zeg niet dat het gaat. Of als de banksysteem gaat dan. Zorg er dat je heeft €100 per person, oké? Dus eind van de maand komt kinderbijslag of zo. Neem €100 vanuit de kinderbijslag of 50 deze maand, 50 en on the maand of 25. Zet het weg als oorlog break out. Dan hebben jullie wat geld of als de banksysteem van de World Club. Dan hebben jullie geld, oké? Mensen koop blikje soep. Oké, de blikje soep is goed omdat je kan een maaltijd voor je familie even. Oké, we weten het niet. We moeten gewoon voorbereiden hiervoor. Nou, derde huis. En dus derde huis. Het is iets in de wereld, een grote hoeveelheid van mensen dat gaat overlijden. Some sort of a traumatic event. Oké, het kan met een boot, vliegtuig, trein, metro's, maar een groot hoeveelheid mensen. Oké, omdat in de derde week is meet the fate met death. Meet the fate met death. Dat betekent
Groot overlijd van mensen, some sort of a traumatic event. Dat komt op in de Scorpion season, derde week van oktober. Wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Dat met meet your fate is niet normaal. Oké? Met de energie van 7, het moet gebeuren. 7 is dat, ja, er is geen andere manier. Het is wat moeten, ja, het is gewoon in gepland met dit. Dit is de derde huis. Derde huis is groepen mensen. Huge groep of mensen. Okay, and then we see the oorlog, and then we see a new start. Alright, vierde huis, geheim. En met de vierde huis geheim, wat hebben wij? Gefrozen informatie, gefrozen in tijd. So it says, kijk eens dames en heren, wat gebeurt met over de ijswall. Yes, we hadden ijswall. Yes, there is an ondercontinent on the planet. Ga even zoeken. Ik weet niet wat jullie zoeken op TikTok en op Instagram, maar de informatie is al daar. Daar is een onderzoeker dat ging over de ijswall en heel veel informatie evident. Ja, het komt niet op de nieuws. Het is op TikTok en Instagram. Oké, er zijn heel veel mensen van over de wereld. Dat gaat over de ijswall, om de Noordpool, de Zuidpool. Maar gaan wij niet over de Zuidpool of de Noordpool, one of them. And that was the reason why, is that there is an other civilization that was on the planet that humanity and the overheid and the governments van the world will need aan mensen vertellen de waarheid. Ancient secrets. Okay? And that was the reden waarom we moeten niet over de Zuidpool gaan flikkeren. Ga even zoeken. Ga de waarheid opzoeken, dames en heren. Het is daar. Dus de energy van de moon bring the ancient books. Ancient civilization. Informatie komt uit. Ga het even opzoeken. Je krijgt het niet aan de mainstream media, maar je krijgt het te zien op Instagram en TikTok. En YouTube. Oké? Want hier kijk je het op YouTube. Tik in de ijswall, tik in de Zuidpool. En nou weet je waarom. There is ook een ander continent. Oké? Deze continent, de 7 continent, dat we waren vertellen. Wat we leren over. Daar is meer. Oké? Ga de waarheid opzoeken. In the 5th house, happiness, joy, celebration, geluk. Eerste week, misschien voor sommigen van jullie, het gebeurt de eerste week in de week van de baseball season. Maar als je komt naar de tweede week, we hebben Mars in Ram. Mars in Ram. This is war. Mars in Ram is war. Oorlog. And it is in the 6th house. Dus this happen and it affect the hele world. Weet je wie komt daarachter? De overheid. Die gaat bericht uitgeven over de toestanden dat oorlog kan uitbreken in Europa of in de wereld. En de overheid gaat jullie adviseren hierover. This is organisatie. This is the Aerothant. Aerothant is altijd over government institutie. Dit is government omdat het lag in de 7th house. Some sort of informatie come out on the public to vertell the public that brace yourself, misschien oorlog komt binnen. There is brak van oorlog in de maand van oktober. Dit is de central energy voor oktober. Overheid gaat jullie advies geven. Oké, dus je krijgt communicatie van de overheid, omdat de overheid gaat advies aan jullie geven. Nogmaals, neem de advies en doe wat ze zeggen. Oké? Huge beoordeling in de 8th house. 8th house is a house of Scorpion. We gaan nu in de Scorpion season. As of oktober 24 zit jullie in de Scorpion season. Beoordeling in de Scorpion season is huge. En de reden waarom Scorpion season is over oorlog, is over secrecy, is over nummer. Oké? Alright. New start.
Dus na de uitbraak, ik ken ook some sort of aanslag en dat soort van dingen. Oké. Dan krijgen veel mensen een nieuwe start. Oké. Want mensen gaat overheid of een world leider gaat samen op de tafel. Even om de oorlog te stoppen. En een nieuwe start voor mensen. Okay, so here you see this energy van the lovers is altijd over contracts, is in de 10e house. 10e house, dat betekent dat world leaders komen samen met elkaar om een oplossing voor de oorlog dat wordt uitgebracht. Dus, dames en heren, here it is. Tweede house, it was de problemen met geld. Tweede house is energy van geld. 6th house is world. Dus is oorlog. 6th house, zie je, the tower. Dat is Ram in Aries. En de 10th house is dat world leider komt samen om some sort of overeenkomst te tekenen om deze situatie te behandelen. Oké? Zie je? Het is altijd hier, dames en heren. Daarom gebruik ik de cards als een vorm van help om mensen te weten. Nou, de health house is a serious, omdat dan de bevorige mensen gaat echt nou realiseren dat wat was verteld door anderen klopt niet. Oké? Dus wat we bedoelen hier is dat de mensen uitkomen achter de kern van de waarheid. This is in de 11th house. 11th house is altijd over de bevolking. Derde house en de 11th house is altijd over de bevolking. De bevolking nou komt achter iets wat was achter de tapijt. Want hier zie je dat brick van de overheid en de waarheid komt uit. Oké? Dus als jullie allemaal weten dat dit heeft mee te maken met Palestijn, dat die wil de staat van Palestijn niet zetten. Sommige world neem Palestijn off the map. En ja, ik wil hier niet in gaan, want mijn channel is niet voor dat. Maar ga jezelf even van de oogte weet dingen, oké? 11th house, daar komt some sort of a balance. Dat is de house van karma. Nou, de energie van de House van Karma is dat iedere leider, world leider, gaat voor zichzelf beslissen. Oké? Wat is beter voor zijn eigen bevolking? Dit is wat gebeurt in de maand of oktober. Verwacht dit. Oké? Dus zoiets als ons, misschien krijgen wij een nieuwe premier, omdat we moeten binnenkort naar de stembocht. Maar Nederlands world leider of Nederlands... want de kabinet is nou vervallen. Binnenkort moeten wij naar de stembus. Die gaat beslissen wat gebeurt voor wij als Nederlandse. Oké? Dus dames en heren, maak je bos nat. Oké, maak je bos nat. Eerste week is dat ja, iedereen is happy, nieuwe start, bla bla bla. Maar tweede week kan jullie horen dat oorlog is uitgebracht. Is het in Europa? Waar is het in de wereld? Heeft het een effect op Nederlands? En daarom, ik heb gezegd, hier, temperance in de tweede house. Tweede house heeft mee te maken met geld. En de energy of temperance in de tweede house, dat betekent dat het kan de market fall, banking system fall. Je kan geen geld halen, oorlog uitgebracht. De advies is dat per house €100. Ja, en mensen gaan zeggen, waar ga ik het nou de €100? Want ja, ik heb er niks. Ja, jullie... Luister nou, wanneer oorlog, want jullie hebben nooit oorlog. Luister, wanneer oorlog komt en je hebt geen geld om eten te kopen, dan ga je het snappen, oké? Want ik weet, ja, en waar moet ik het gaan kijken? Als ik kan het van krijgen om even bier te gaan kopen of wat te gaan kopen, dan kan je het even krijgen. Dus wat ik adviseer jullie Nederlandse is dat iedere persoon in je huis als minst als €50. Dus als je hebt 3 kinderen, zorgen dat er is €50
Kinderbijslag wordt zo uitbetaald. Neem €50 van iedereen kinderbijslag en leg maar in huis dat jullie hebben geld als oorlog is uitgebracht. Mensen met kinderen, koop blikje etens, oké? Zo het is blikje soep, goor, blikje soep. En ettensoep is best wel goed, omdat ettensoep is zwaar en het heeft veel proteïne. Het is gemaakt van bonen. Oké, ettensoep is goed en het heeft vlees daarin. Dus die heeft balans van 2 proteïne. Oké, je hoeft niet carbohydrate. Je kan proteïne en je leeft daarvan. Oké, dus ieder kind €50, ieder adult €100. Bewaar dus als kas. Want als oorlog uitbrak en er is niks in de supermarkt. Dames en heren, kijk in de reclame. Alle blikje eten, alle pot eten, dat kan lang bewaren, kopen en bewaart ze. Je weet het nooit. Oké? Ik kan jullie adviseren, maar jullie, als je doet of niet doen, omdat hier hebben wij Mars in Ram. En overheid store some sort of informatie. Oké, en mensen kunnen zeggen, ja, maar de kabinet is in elkaar, dus heeft niks mee te maken met de kabinet. 6th house, when Mars in Ram zit in de 6th house, dat betekent worldwide, oorlog. Dat affect de hele wereld. As you see, override, 7th house. Hoe weet je dat this is override? Ze zit in de 7th house. 7th house is always legalities. Okay, this is government. The Hierophant. Number 5, the Hierophant. This is about government. Head of state. Okay. This komt, okay. Dus, ik waarschuw jullie. Ik hoop de best voor jullie. Oh, ik moet drinken. Mijn keel is droog. Kijk je eigen zodiac zijn. En ik waarschuw je. Mensen met kinderen. Minstens €50 per kinderen. Als je kan. €100 per kinderen. Per house. Oké. Als je hebt 4 kinderen. Dat is €200. Oké. €50 per kind. Moet je bewaren in de huis. En de reden waarom. Als de banksysteem is gegaan. Down. En je kan geen eten kopen. Daar komt oorlog. Whatever. Er is geen eten voor je kinderen. Oké. Als wij als adult kan wij minstens een maand leven. We kunnen drink water. En een maand leven zonder food. Kinderen niet. Oké. Luister. Dit is meerdere keer in Europa gebeurd. En het is op te jullie om je kinderen, je familie te beschermen. Zodra jullie hebben genoeg eten voor je kinderen en je familie. Totdat de overheid even kunnen. Whatever. Oké. Dus jullie verwachten van de overheid alles. Ik zit hier om jullie te vertellen. When oorlog outbreak. It is each man for himself. Ja? Alright. En als jij kan dat voorkomen. Dat er geen ramp, geen problemen. En je kan dat voorkomen. Dan is goed voor jou. Dat is wanneer je recognize dat je moet je eigen kinderen beschermen. Oké. Dus per kind €50 cash geld in de huis van weken als oorlog uitbrak. Dan hebben jullie. In de tussentijd mensen met kinderen. Je moet potten blikkie, potten soeps, potten glas, potten groenten. Oké. Ettensoep, het is tijd voor ettensoep. Dus een koor of units of ettensoep in de blik, doe dat. Eerste week Sky City. Some sort of informatie komt uit. Daar zijn worldwide heel veel mensen zitten foto te maken of a city in the sky, sneltrein. Ja, we wonen in a world of dimension. Oké, en als jullie het niet snappen, want ik snap het niet dat humanity of mensen, de mensenheid denkt dat ja, wij zijn de enige en wij zijn slim. Nee. Nee. Oké? Verwacht in the next couple of years, ja, in de toekomst,
that sky city, that city words gebouw in the sky. Okay, sky city can UFO unidentified. Ja, want E3 kom in. Oké, dat is wat ze zegt, dat eerst het was een stukje dingen en nou je weet dat het is een wezen met unidentified, of we weten niet wat voor alien species. Die zegt dat die mensen zijn donker. Ja, maar het is altijd donker mensen, hè? Maar is niet waar. Dus, oké, seriously, dames en heren. We gaan even een gesprek hier aanhouden. Die zegt, want je ziet Sky City. Sky City, denk even voor jezelf. Sky City. Als je ziet dat Sky City. Wat denk je? A plane in the look of a unidentified flying object. Huh? It's a city waar mensen leven. Oké, dus it is a carrier of it is a machine waar mensen in leven. Sky City. I3. Slim denker. Fast denker. Oké? Nou, die zegt dat die mensen zijn donker. En die zijn aggressive. Warlock. Maar dat klopt niet. Het klopt niet. Dames en heren. Ik weet het niet, hè, maar dames en heren, denk even goed na. Waarom we have a population van blanke Caucasian mensen. And all of a sudden, op de aarde mensen vindt en mensen denken dat donkere mensen is dom en niet slim. Waarom zal donkere mensen komen met een schip van outer space? Kom op, dames en heren, denk eens even. Donkere mensen is hier op deze planeet dom. Waarom komt een spaceship met donkere mensen aan boord? Als het dom en niet slim is, dus denk eens goed even, oké? Dus dat betekent dat je wordt geleugenaar. Just action. Gewoon een vraag. Oké, omdat ze zegt dat die mensen aan I3, E3 is de spaceship. Die eerst die zegt het was een comet. En nou is het niet een comet. Nou is het een spaceship. Dus we worden gelogen. De mensen vertellen niet de waarheid. De overheid vertelt niet de waarheid. Die NASA vertelt niet. Want eerst het was een comet. En nou, daar zijn donkere mensen aan de schip. Maar donkere mensen zijn domme mensen. Dus hoe kan donkere mensen creëren dat dingen? En waarom komt ze hier? Maar de waarheid zal wel uitkomen, toch? Ik weet het niet, dames en heren. Dus, Sky, City in the Sky. Dames en heren, denk voor jezelf. Oké, lees niet, geloof niet wat ik zeg, zoek het op. E3. Het was eerst een comet. Nou horen wij dat is een spaceship. En nou horen wij dat de mensen die zitten daaraan is donkere mensen. Nou, we weten het niet. Ga eens even voor jezelf even gaan zoeken. Google that shit. Vraag AI. Oké, dus als je hebt AI, vraag AI. AI zal de waarheid. Vraag AI, wat moet ik weten over E3 en wat heeft dit mee te maken de effect met Nederlands. Oké? Vraag AI. Nou, we gaan even kijken. Special Energy tweede week. The Roses. Oké, dus weegschaal mensen en mensen dat is geboren. Tweede week is de 14e, die 7 tot de 14e. Jullie gaat de liefde van je leven ontmoeten. Oké? Liefde van je leven ontmoeten. In de zomer of volgende jaar. 2026. Dames en heren, ik wil gewoon iedereen voor zichzelf even nadenken. Oké?
Derde week, wat hebben wij? Dit is niet positief, want de derde week is de beginning van de Scorpion season. Scorpion season is op 24 oktober begint de Scorpion season. Wat zien wij hier? Meet the fate. Dat betekent dat je komt jezelf tegen. Dus kan iets met dood, ongeluk. Pas op in de derde week. En dan het zeggen, u heeft de karakter to create the timing en neem actie. Oké, dus dit gaat dit voor je vertalen. U heeft de kracht to create the timing bij action te nemen. Oké, als vertalen van Engels naar Nederlands. Kijk, Engelse zin is zo, Nederlandse zin is andersom. Oké, ja, oké, dus dat is de vertaling hiervan. 3 en 4 is 7, dus wees voorzichtig, oké. En we hebben meet the fate, oké. En als je ziet, er is een verhaaltje in de maand van oktober. In de eerste week is de Sky City en nu is het meet the fate. Denk eens even. Sky City, meet the fate. Okay, what is the fate? Your destiny. Okay? Nou, denk daar naar over. Ga even Google. Luister niet naar alles wat ik zeg. Ga even Google. Oké, en al je moet doen, ja, ik zeg Google, maar Google AI, vraag op video's, zit te luisteren, vraag jezelf, klopt de informatie dat ik luister? Je hoge zelf geeft je de waarheid. En dit is het wat veel mensen moeten bij andere mensen even kan kloppen. Wat vind je van dit? Wat vind je van dat? Zit gewoon met een bakje thee, bakje koffie. Vraag iets op. Je krijgt de waarheid. Oké? Laatste week. Ancient knowledge, wisdom. Oké? De informatie wordt bevrijden. Oké? In de verleden, mensen wilden de informatie niet uitkomen. Nou, laatste week komt de informatie uit, oké? Okay? En zo het says, world leaders kan het niet meer frozen. Het was gefrozen zo. Nou komt de informatie uit, oké? Okay? Dus jullie krijgen knowledge, acknowledge, informatie dat was achtergehouden, dat humanity moet niet weten. Het komt uit de laatste week van oktober. Dus je kan het niet meer onderscheppen of geblokkeren. Niet meer. Namaste.